Introduceer ik hij u aan dit Maastrichtse orkest. Met op eerste viool Gosha Lwobada uit Polen. En op de tweede viool Justinas Kaunas uit Litouwen. En natuurlijk een bekend gezicht. Tanja Derwal op cello uit Sint-Pieter. En op de contrabas Camila Lange Cipollini uit Argentina. En daar zit er dan achter zijn piano de voormalige stadscomponist Uze Bejaardeer en de drieger van de Tempeliersorde van de Pegasus, Frank Steins uit Maastricht. En samen met André Rieu maakt dit tot het nieuwe Maastrichts Salonorkest. Amuseer u!